Al een paar jaar helpt Rens mee bij deze molen. Hij kwam hier voor het eerst toen hij 3 was. Weet je dat nog wel, de eerste keer dat je hier kwam? Uit een fotoboek wel, maar echt zelf niet. Rens komt hier dus al bijna zijn hele leven en dan 2 keer per week. Maar nog steeds vindt hij het heel bijzonder. Dat ligt vooral eigenlijk gewoon aan hoe oud het is, hoe het gebouwd is, hoe het gemaakt is in die tijd. Deze wordt volgend jaar 125 jaar. De molen in Lieshout in Brabant is gemaakt om graan te malen. Door de wieken te laten draaien wordt hier dan van graan meel gemaakt. De vader van Rens helpt daarbij. Hij is molenaar geworden omdat Rens hier zo vaak naartoe wilde. Ik denk dat je nooit binnengestapt zou zijn als Rens er niet naar binnen had gewild. En toen begon ik te begrijpen hoe het allemaal werkte, zeg maar, en het leuk te vinden. En zodoende ben ik verder gegaan. De vrienden van Rens vinden molens maar ouderwets. Die gamen liever. Waarom is dit veel leuker dan gamen? Omdat je bij gamen wordt je heel makkelijk geïrriteerd. En hier wat minder, omdat je hier gewoon... Dit is niet in de gamewereld. Dit is gewoon echt wat je doet. Rens is nog geen echte molenaar. Daarvoor moet hij eerst een opleiding doen. Ja, maar als ik 17 ben, mag ik al met mijn vader draaien. Dat is eigenlijk de dag waar je het meest naar uitkijkt. Ja, vanaf 17 jaar eigenlijk. En dan ga jij hier gewoon molenaar zijn. Ja.